lovertjes, vandaag heb ik voor jullie een make-up look van de Bart Smit make-up koffer. Ik wil hem graag uittesten. De look heeft niet echt een naam. Ja, ik wil gewoon een full face make-up look maken. Ik ga dit oogschaduwpaletje gebruiken, de blauwe. Omdat er geen mascara in de make-up koffer zit, heb ik gewoon de mascara van mijn make-up stash eruit gehaald. Omdat ja, dat toch wel mooier is bij een make-up look. Deze van Maybelline. Een labello als bescherming. Een nude lipstift. En de lichtste blush wat erin zit. Roze. Het is misschien nog wat vroeg, maar ja, volgende maand is het lente. En ja, dit is al een luchtige lente look, zeg maar. Maar misschien doe ik wel, als het maart is, echt een aparte lente look artikel gaan maken. Dit gaat echt om de make-up of van de Bart Smit, om te kijken of die goed is. Maar dat is misschien al een lente lookje. Ik ga beginnen met deze witte kleur als highlighter voor onder de wenkbrauw. Het is poederstructuur, dus dat is al een voordeel. Ik vind poederstructuur namelijk fijner dan creamy structuur. Want die van de Action is creamy structuur, maar toch vind ik die ook heel erg fijn. Maar met poeder werk ik toch wel liever. Dan ga ik deze donkerblauwe kleur gebruiken. Ik ga gewoon één kleur gebruiken. Ik ga niet mengen vandaag. Ik vind het een hele mooie kleur. En breng ik aan tot aan de arcadeboog. Goed blenden. Voilà. Dan ga ik de mascara van Maybelline opdoen. Dat is toch altijd mooier, de afwerking van je ooglook. Dan de lippen. Ga ik deze Labello Velvet Rose. Dan ga ik voor de nude lipkleur van het Bart Smit make-up koffer. De lichtste kleur van de make-up koffer. Dit is misschien de lichtste kleur, maar het geeft wel een hele mooie felle pigment af. Dan de blush. Deze roze glinsterende. Breng ik aan met de blushkwast. En voilà, dit is de full face make-up look. Dit is een close-up. De ogen. De mascara. De lippen. Vind ik heel mooi. En de blush. Wat vind ik persoonlijk van de make-up? Ik zal het even verlopen. Deze witte highlighter vind ik heel mooi voor onder de wenkbrauw. Ja, echt heel goed. De oogschaduw. Deze blauwe kleur vind ik ook heel mooi. Super veel pigment komt er vanaf. Ja, echt. Het maakt mijn ogen gewoon super mooi. Ik vind het echt goede oogschaduw. De lipkleur vind ik ook heel erg mooi. Dit is de lichtste kleur en toch vind ik hem super fel. Past bij de ogen, omdat de ogen licht zijn, mogen de lippen fel. En de blush vind ik ook heel mooi. Mooie roze kleur. Geeft je wangen mooie oplichting. Dus
Ja, ik ben van de make-up koffer heel erg tevreden. De make-up is heel goed, dus ik raad het zeker aan. En zo, dit was de full face make-up look met de Bart Smit koffer. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en ik zie jullie snel weer. Doei!